Het weekend na Pinksteren staat voor de inwoners van Leunen al de hele tijd van tevoren omcirkeld op de kalender en aangestreept in de agenda. Traditiegetrouw startte op zaterdag de vierdaagse kermis in het kerkdorp. Voor de tweede keer sinds de opening wordt in het multifunctioneel centrum De Baank een kermisprogramma gedraaid. Beheerder Jan van Dijk vertelde gistermiddag wat er komende dagen allemaal te doen is. Nou, het doel van onze kermis is natuurlijk dat we hier echt met veel live muziek de mensen binnenhalen. We hebben veel muzikaal talent in Leunen, daar maken we ook dankbaar misbruik van. Vanmiddag hebben we dus een koppeltje, twee broers die leuk een beetje akoestische muziek brengen. Vanavond hebben we een lokale band, Q4 hier zitten. Gisteravond hadden we een leuke band uit Oostrum, dus we kijken ook een beetje hier in de buurt dat we wel die leuke bands allemaal hierheen halen. Morgen hebben we wat DJ's hier zitten die normaal erg actief in de koets zijn. Met een leuk matinee hebben we erbij. Daarnaast hebben we dinsdag het kermisstoepen ingevoerd. Dus er wordt gestreden om de wisselbeker, de wisseltrofee. En s'avonds hebben we nog een bandje uit Zevenum. Erg leuk allemaal. Dit jaar is de laatste keer dat de kermis op dit plein gehouden wordt. In het najaar gaat namelijk de schop in de grond om met een grote metamorfose van het Leunse hart te beginnen. Vlak voor de kerstdagen zal het nieuwe plein klaar zijn en kan er ook vast verwachtingsvol vooruitgekeken worden naar de kermis van 2017. Ja, dat zal natuurlijk heel anders gaan worden, want de Brink wordt in augustus afgebroken. En dan krijgen we natuurlijk een gigantisch dorpsplein. Dus volgend jaar hebben we gewoon mega veel ruimte waar eventueel meer kermisattracties kunnen komen te staan. En uiteraard kunnen wij er ook dankbaar misbruik van maken om daar iets groots aan te pakken. Eigenlijk direct na de kermis gaan we ook weer bekijken hoe we het voor volgend jaar allemaal willen gaan doen. De voorbereidingen gaan dan starten. En het motto is dan eigenlijk Kermis Leunen 2.0. Dus we gaan er echt wat groots aanpakken, denk ik. De Leunse kermis duurt tot en met dinsdag en is dus vandaag en morgen nog te bezoeken voor iedereen uit de omgeving.